Neem hem over. Dames en heren, Alke 468 komt binnen. Sportpredicaat, 9 jaar oud. Gefokt bij MJ Vriese in Nede. Eigenaren H. Eppinga in Oudemerdum en P. Kruidenier in Roon. Zoon van Fabe, uit een sterpreferente Merrie van Jacob 302 en dan een sterpreferente Merrie van de Herke 256. Hengst komt uit stam 129, is in 2011 goedgekeurd. Z1 dressuur met winstpunten, 10 winstpunten en ook aangespannen in de limietklasse uitgekomen, 2 winstpunten. Alleen al door zijn afstamming een unieke hengst. Hij behoort tot de weinige paarden in de populatie die de zogewenste onverwante bloedvoering hebben. In combinatie met een PDG boordevol kwaliteit. De eerste 3 merries van Jacob, Herke en Fokker zijn alle 3 ster en preferent. En met een verwantschappercentage van 16,1 behoort hij samen met zijn vader Fabe tot de meest onverwante hengsten. In de verrichtingen viel hij met name op door zijn actieve achterbeen, waarmee hij onder het zadel tot prima scores kwam voor draf en galop. Alke rondt dit jaar het nakomelingenonderzoek af, gestationeerd bij dekstation Gaasterland, Oudemerdum. Alke 468. Alke 468. Binnenkomst van de Bikkel 470. Bikkel 470, sportpredicaat 9 jaar, is Bikkel gefokt bij H. Bakker in Haskerhorne. Een eigendom van Ed Constant en F.J. Monois de Froideville. Zoon van Beert 411. Dan een sterpreferente prestatiemerrie van Chadwick 328 en een sterpreferente merrie van Thomas 327.
Goedgekeurd in 2012. In de dressuur Z2 met een winstpunt. Goedgekeurd op basis van een uiterst evenwichtig verrichtingsrapport. Alle drie de disciplines, rijpaard, menpaard en tuigpaard, goed gescoord. Plezierige, meewerkende karakters speelden bij goedkeuring ook een rol. Veulens kenmerken zich in een uniforme, royaal ontwikkelde, langgeleide groep veulens. De eerste jaargang 3-jarige hebben afgelopen jaren in de keuringen gezien. Bickel, dames en heren, komt ter dekking te staan in 2017 bij Speliethof Paarden in Bladel. Bickel 470. Binnenkomt Arnold 471. Arnold 471, ook 9 jaar. Gefokt bij B. Hofstee in Goddedijk. Eigenaren gebroeders van Maan in Ede en Hofstee te Goddedijk. Wikke 404 de vader. Dan een stermerrie van Jacob en een sterpreferente merrie van Nammen. Hengst komt uit stam 135. Z2 dressuur 6 winstpunten. Als de eerste goedgekeurde zoon van Wikke. Via moedersvader Jacob en grootmoedersvader Nammen voert hij relatief onverwant bloed. Arnold valt op door zijn grootramige, moderne exterieur. Uitstekende cijfers in het centraal onderzoek van rond de 85 punten voor het aangespannen gedeelte. We kregen een zoon aangewezen hier voor het centraal onderzoek dit jaar. Beschikbaar bij de gebroeders van Manen in Ede, Arnold 471.
En dan is die nog een keer Arnold 471. Volgende hengst, dames en heren, Bartele 472. Ook van de jaargang 2008. Gefokt door JGM Drost in Heeswijk-Dinter. Eigenaar L.E.J. van der Vaart in Tiel. Bartele is een zoon van Onne. Uit een stermerrie van Tjerk. En dan een sterpreferente prestatiemerrie van de hengst Anton. Vindt zijn oorsprong in stam 50. Z1 dressuur, 40 winstpunten. In het centraal onderzoek werd de instelling van deze hengst geroemd. In zijn verrichting valt deze fraaie rastypische hengst met name op door zijn vermogen tot schakelen. Prima score als tuigpaard, 84,5 punt. En we hebben 3 zonen doorverwezen gekregen naar het centraal onderzoek dit jaar. 3 zonen van Bartele 472 mogen door naar het verrichting onderzoek. Hengst is stationeert bij de Nieuwe Heuvel in Lunteren. Dames en heren, een zwarte Mercedes, kenteken VN662V. En een paardentrailer met kenteken 86 WLNK moeten dringend verplaatst worden. Dus een Mercedes ML VN662V en de paardentrailer kenteken 86 WLNK dringend verplaatsen. Dank u. Bartele 472. En dan gaan we naar Jewett 473. Jewett 473, 8 jaar. De fokker G. van der Linden in Loosdrecht. Celeste Stijn in Douglas, Zuid-Afrika. Eigenaresse. Jerke 434, de vader. Dan een sterpreferente prestatiemerrie van Bonne 341. En een stermerrie van Dirk. Komt uit stam 40. 5 jaar geleden goedgekeurd. Z2 dressuur, 5 winstpunten. Eerste zoon van hengst de Jerke die goedgekeurd is. Met prachtige scores van boven de 80 punten. Liet hij zich in het centraal onderzoek zien als rij- en menpaard.
en valt op door zijn ruime manier van bewegen. Djoert 473, gestationeerd bij dekstation De Holm in Zevenhuizen. Djoert 473. We gaan naar Epke 474. Epke is 8 jaar, gefokt bij A. Duister in Grollo. Ook van mevrouw Celeste Stijn uit Douglas, Zuid-Afrika. Epke, zoon van Beert 411. Dan stermerrie van Anton en stermerrie van Rijtse. Komt uit stand 43. 5 jaar geleden goedgekeurd. ZZ licht dressuur met 5 winstpunten. Liet in de verrichtingen met name veel talent zien als rijpaard. Een van de weinige hengsten die een 9 kreeg voor de stap. In de Rijenmentproef scoorde hij boven de 80 punten. En uit zijn eerste jaargang zijn er 2 hengsten vandaag doorverwezen naar het Centraal Onderzoek. Mooi succes voor Epke 474 die gestationeerd is bij de Nieuwe Heuvel in Lunteren.
We gaan naar benen 476. Benen 9 jaar jong. De fokkers P&M Guiche. Kerlinskiën uit Baldwin, Verenigde Staten Amerika, is de eigenaar. Dodgson de vader. Dan het bloed van Leffert 306. Komt uit stam 50. Goedgekeurd in 2013. Werd daar goedgekeurd in de Verenigde Staten van Amerika. Zet in het verrichtingonderzoek een uitzonderlijk hoog verrichtingsresultaat neer. Met meer dan 85 punten in alle 3 de disciplines. Onder meer 9's voor de stap en 8 voor de draf. In 2014 werd hij speciaal voor de hengstekeuring uit de Verenigde Staten overgevlogen. En maakte hij een verdienstelijk debuut. Recent weer opnieuw naar Nederland gekomen, nu voor een langere termijn. En zal voor de Europese fokkers beschikbaar zijn. Beschikbaar bij stal Chardon in Jorwert. Benen 476. Dames en heren, benen 476. Date 477 komt binnen. Sportpredicaat 8 jaar. Gefokt bij Delena Camacho. Westerville, Verenigde Staten van Amerika. Joseph Chitska uit Amerika, de eigenaar. Date is een zoon van Minse. Met een stermerrie gefokt van Chitte 333. Dan een stermerrie van Tamme 276. Komt uit stam 8. Z1 dressuur. 19 winstpunten. In het voorjaar dus van 2013 goedgekeurd in de Verenigde Staten van Amerika. Dekte daar 3 jaar. En kwam naar Nederland en debuteerde vorig jaar op de hengstekeuring. Tijdens de verrichting in Californië scoorde Date in alle 3 de disciplines boven de 80 punten. In de men- en tuigproef zelfs 85 punten. Beschikbaar via de Schone Weide in Ansen, Date 477.
Daad 477. Hengsten worden op tal gezet, dames en heren. EFO Paardenverzekering maakt deze rubriek mogelijk. De onderlinge paardenverzekeraar EFO te vinden in stand nummer 35. Kom na afloop eens langs voor een kop koffie en profiteer van de beursacties. Hengsten worden zodanig op kwaliteitsvolgorde geplaatst. ...468, maar even naar mij komen.
473, ook even deze kant op. 473 aansluit achter 468. 471, even deze kant op. 470 even deze kant op komen. En 470 voor 477. ...472 deze kant op. En achter 476. Dat is het derde. Voorlopige volgorde. Jury kijkt. En dames en heren, gaan ze opstellen. En dat betekent dat op kop geplaatst wordt Epke 474. En dan Benen 476. Gevolgd door Bartelen 472. Dan Bikkel 470. Date 477. Arnold 471. Alke 468 en Joert 473. Toelichting van Bouke de Boer. Ja, dames en heren, een hele mooie groep goed gebouwde hengsten die mooi in het rastype staan. Die goede beweging laten zien met ruimte. Dan krijgen we op kop Epke 474. Dan een hengst met een opvallend mooie voorhand. Een hengst die verder correct gebouwd is. Een hele royale hengst, mooi gelijnd. Die goed beenwerk onder heeft. Goed kan stappen. Die de ruimte eraf zien. Je zou misschien het achterbeen iets sneller wensen. Maar mooie ruimte erin. Gefeliciteerd. Dan 476 Benen. Dat is een correct gebouwde hengst. Zou misschien iets meer oprichting mogen hebben op stand. Maar verder een paard dat heel goed kan stappen. En ook een hele goede draf liet zien. En daardoor ook deze plek verdiend heeft. Dat is nu net het verschil met nummer 274. Dat is ook een hele mooie rastypische hengst. Maar die schiet dan in dat opzicht net iets te kort wat de beweging betreft om op die plek te komen. Maar ook een hele fijne, mooie afgewerkte hengst. Dan komen we bij 470 Bikkel. Bikkel ook een hengst die heel mooi in het rastype staat. Mooi hoofd erop, mooie bovenlijn. Ook correct beenwerk eronder. Dan zou je de draf misschien net ietsje weer balans willen zien dan bij zijn voorganger. Maar ook een hele mooie presentatie. Dan komen we bij 477 Date. Hengst die opvalt door hardheid, hard beenwerk eronder. Die ook een mooie voorhand heeft. Ook een goede draf liet zien. En ook een mooie stap eronder. Een mooie plek. Dan 471 Arnold. Dat is ook een royaal gelijnde hengst. Misschien een tikje zwaar aan de voorkant, maar verder correct gebouwd. Paard dat ook een goede stap liet zien. En ook wel een beste draf. Gefeliciteerd bij deze plek. Dan komen we bij 468 Alke. Ook een hengst met mooie rasuitstraling. Die mooie bovenlijn heeft. Beenwerk, ruim voldoende beenwerk eronder. Vandaag misschien in zijn draf net ietsje de balans mist om voor een hogere plek. Dan 473, dat is Duwert. Dat is een mooi model. Voldoende rasuitstraling. Paard dat ook goed stapte. Maar in de draf net dat tikje balans miste voor een hogere klassering. Gefeliciteerd.
Bedankt Bouke de Boer, bedankt EFO Paardenverzekering en ook Henk de Jong die de prijs heeft uitgereikt. We gaan de ereronde lopen, dames en heren. En op kop geplaatst Epke 474, tweede Benen 476. En deze twee hengsten door naar de kampioenskeuring. Prachtige hengsten, dames en heren, maken plaats. Ik hoop dat u het allemaal nog naar de zin heeft vandaag. Wat een dag, wat een mooie hengsten hebben we al gezien, want wat komen er nog veel mooie hengsten.